De slingers hing je. Alles is klaar voor het grote Jiddisch-feest van Elke Bakker. Want een libben van 100 jaar lang moet vanzelfs grut vierd worden. Maar vreun en een protte familie. Want zelfs na 100 jaar hier is Bakker nog heel die topfit. Ik ga helemaal geen gebreken. En van alles niks. Ik hoef eigenlijk geen bril en ik hoef geen... Van alles niks. Karren gezond. Het is een droom voor een protte meisje om op deze wijze zijn hege leeftijd te bereiken. Maar wat is het geheim van Bakker nog krijgt? Ik eet altijd een stukje brei met spek. Dat zoeksoortige dingen kan broden. Ik ga een hekel aan van een brood zwiert en zo wat heen. Of met eten en zo. Maar een liefst spek en ham of wat. Krachtig goed. Spierig genoeg, je wordt geen krachtig goed op het menu, want bij een Jiddi eet vanzelfs taart en een drankje. En net even een hege besiete. En bij 100 jaar hier is een besiete van Ian Borgemaster vanzelfs wat zuinig. Vandaar de besiete van maar liefst treien. Die van Dongerediel, de Bennenborgemaster en de Borgemaster van het Amelaan. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ik heb ook een cadeautje bij. Dat is fantastisch. Dat is een bankbord van de gemeente Ameland. Makkema Aderberg. No. Kijk, Fantastisch, ja. Mooi Michel. dat is voor boven de schouw. Echt heel mooi. Allee drokte. Maar wat vindt de jarige Job de Celzijns van? Ik vind het geweldig dat je me hier alle zo ontmoet. En als je dat alle gaan kennen, dat vind ik toch zo mooi, hè.